Ja, meisken. Pinksteren is het, hè? Nou, dat is een mooie dag. Vooral de eerste Pinksterdag om bij wat dingen skin te maken, sowieso. Even wat extra tijd. Is toch fijn? Is toch fijn om met wat dingen skin te maken? Geweldig. Maar Eduard, dat einde hok verschenen, dat hebben we toch al een keer jongen? Ja, dat klopt, maar het moet ook elke week weg gebeuren, hè? Al ieder in vernijing op het stuit, dan heb ik nou een compostvet. Dat is toch fantastisch, want ooit deed ik dat in een groene container. Maar ik dacht van hoe mooi zou het nou wezen om een compostvet te houden. Nou, en daar is er, hè? Zo, is ik mooi vol. Maar als je nog tips houdt hoe het composteren, dan jerk ik het graag. Want nevens mij doe ik te dikke lagen of zo. Ik denk, het is nogal een precies dingetje te wijzen, dat composteren of zo. Zo, nou even een lietse update over onze rot. Nevens mij is er vod. Zo eerst hiek dus een val. Maar ja, laatst sprak ik even met een mooie dwarp bij. Die zei, oh, dan moest de rottenverkeer weer in doen. Nou, best. Had hem in het ding gebracht. En ja, nevens mij de laatste tijd had er niet meer uit fretten. Dus dan zullen we wel wat eerwijzen, denk ik. Ja, als je er een speciale skoemlans van krijgt, die kreeg er dan bieden. Ik heb de auto wasje, nou, dat is wel heel handig, hè? Bagage, ja. Nou, nevens mij ben ik heel eens, ja. En ik heb nu aan beginnen met het afspuitje van de auto. Das ist lustig und das wird ein YouTube-Video, oder? Ja, genau. Das ist cool. Die haben total recht.
je zet dit, hè? Vet, hè?